Goedenavond, Koningsdag. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Ons verslag van de viering van Koningsdag begint in Poortvliet. Daar trapten ze de dag af met een traditionele aubade. Koningsdag 2023 begint in ieder geval met een lekker zonnetje. Maar oh, wat was het nog koud. Vanmorgen heel erg vroeg. Op de Vrijmarkt in Terneuzen zaten om 4 uur al verkopers klaar om van hun spullen af te komen op de traditionele Vrijmarkt. Het is helemaal iets van hout en ik neem aan dat is heel antiek. Dat lijkt een beetje op, maar het is wel een oude puzzel. En dat voor 2 euro, dat lijkt me een hele mooie koop. Ja, inderdaad. Ik vind het echt heel goedkoop. Dus daarom ga ik geen twijfels in. Ik neem ze gelijk mee. Wat heeft u een spullen? Waar komt dit allemaal vandaan? Ja, allemaal van nieuw kopen en dan staat dat in de schuur of in de garage. U bent lekker aan het opruimen. Ja, zeker weten. De helft is al weg. Dus. Nu loopt het lekker door. En vanmorgen vroeg dacht ik van wow, het ziet er stilletjes uit. Was ook heel fris. Maar nu met het zonnetje erdoor en ja, het gaat nu lekker. Het is nu lekker druk. In Kampoland een originele zeskamp met een onderdeel voor sterke dames en heren. Dat is namelijk autotrekken. Lege auto's, oude auto's. We hebben 2 teams bereid gevonden en die gaan we nu kijken wie het sterkst is. Dames en heren, zijn we er klaar voor? Dan 3, 2, 1, go! We moeten wel eventjes goed kijken straks als andere mensen mee gaan doen, want jullie reden bijna het publiek in. We waren 1 dingetje vergeten, ja. Dit was de generale repetitie en een rem iemand zou toch wel prettig zijn als die binnen in de auto zit, ja. Gaan we zo meteen regelen. En wat natuurlijk niet ontbreken mag op een goede Koningsdag, muziek. Zoals op de markt in Middelburg. Feest in Sint Maartensdijk. Daar werd het gerenoveerde zwembad Haastingen vandaag geopend. Het lint werd doorgeknipt en daarna stroomden de kinderen het zwembad binnen om een duik te nemen in het toch iets wat frisse water. Heb je het koud? Ja, heel leuk, maar het is wel heel koud. Hoe blij ben je? Heel blij. Laat het eens zien. Wat vind je van die opening? Heel goed, want ik kon heel lang niet zwemmen. Kan beter. Wat kan er beter? Ja, duikplank of zo. We hebben 2 jaar moeten wachten. Nu na 2 jaar is het zwembad eindelijk weer open. Dat is al jaren zo dat het zwembad in Smerdiek met Koningsdag wordt geopend. Dus dat is voor iedere kind, maar ook voor iedere ouder, is dat een moment van hey, nu kunnen we weer gaan zwemmen. Dubbelfeest nu. Je kunt het zien, hoe druk het al is. En omdat het vandaag toch nog een beetje fris was, kregen alle kinderen ook nog een vrijkaartje om te komen zwemmen op een warmere dag. Gezaaid en geplant wordt er al volop, maar toch is er nog plek voor enkele deelnemers in deze volkstuin voor elkaar in Hulst. Deze volkstuin, gesteund door het Oranje Fonds, is erop gericht om mensen met verschillende achtergronden met elkaar in contact te brengen. Iedereen is welkom bij ons op de tuin. Of je nou vluchteling bent of niet achter de garages meer wil zitten of gewoon lekker wil buurten. Zo vindt de uit Oekraïne afkomstige Olga het heerlijk om hier, net zoals ze in haar moederland gewend was, haar eigen groenten en bloemen te kweken. Кушать and deal some green and a lot of flowers, yeah. I really can relax, to fly away and it makes me happy. Groene vingers hoef je niet per se te hebben om mee te kunnen doen. Iedereen die moet het hier leren. Ik vraag het ook vaak nog wel eens aan de mensen van goh, hoe doen jullie dat met de boontjes of hoe doen jullie dit zo? Maar we vragen het aan elkaar. We delen ook uit aan elkaar, want de een komt ineens met 100 preien aan, nou veel te veel. Dus dan gaat er daar 25 naartoe, daar 25, daar 25.
Er zijn dus nog enkele percelen te vergeven. Wie mee wil doen kan zich aanmelden bij Stichting Hulst voor elkaar. 14 jaar stond het pand aan de Burgemeester Geilstraat in Terneuzen leeg, maar daar komt verandering in. Vader en zoon Visser uit Terneuzen vielen voor de charme van het gebouw. Het heeft voor Terneuzen best wel een rijke historie. De politie heeft erin gezeten, de Rijksrecherche heeft erin gezeten. Het is origineel gebouwd als rederijkantoor. En ik ben zelf nogal liefhebber van jaren 30 architectuur en alle stijlelementen van dit gebouw, ja, daar hou ik wel van. En het gebouw verdiende het om een nieuw leven ingeblazen te worden. Van binnen moest veel gebeuren. Toen was het een hele vieze omgeving. Het was zo'n 14 jaar leegstand geweest. Er lagen uitwerpers in de toiletten die we aantroffen. Het was geen frisse bende. De buurt is blij dat het gebouw is opgeknapt. Nou, altijd als wij hier aan het werk waren en de aannemers hier ook bezig waren, dan kwamen de mensen voorbij en dan keken ze even naar binnen en staken ze een duimpje op. En dat geeft al motivatie. Ja. Aan de buitenkant is ook nog wel wat werk. We hadden graag al de kozijnen gelijk vervangen na aankoop. Maar goed, het is een monument, dus je moet een aantal extra stappen doornemen voordat je toestemming krijgt om die te vervangen. Dus voor wie er altijd van gedroomd heeft om in een voormalig politiebureau te wonen, dat kan binnenkort in Terneuzen. Een mooie dag voor de Koningsdag van dit jaar door een hoge drukgebied wat verder weg lag boven Duitsland. Maar een storing uit Engeland kwam er heel langzaam dichterbij. Dat zag je vooral aan de hoge bewolking. En vanochtend waren er vooral wat stapelwolken aan de lucht. Dat bij een zwakke tot matige oost- tot zuidoostenwind en een langzaam stijgende temperatuur richting 14-15 graden. Die storing, dat front, zorgt dan in de loop van de avond en vooral vannacht voor een paar perioden met regen. Temperatuur vannacht 7 tot 9 graden en dan windkracht 4 tot 5 uit zuidoost tot zuid. Overdag is het front weg, dan blijft er vrij veel bewolking achter, met af en toe wat zon en verspreid een paar buien. De wind draait naar het zuidwesten en is matig tot vrij krachtig, windkracht 3 tot 5, maxima van 13 tot 15 graden. Dan het weekend, dat ziet er vrij mooi uit met vrij veel zon en vooral wat stapelwolken. Zaterdag wordt het bij een noordenwind een graad of 15, zondag met een noordoost tot oostenwind een graad of 16. En maandag is er kans op een enkele kleine bui. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond en graag tot morgen.